De grootste morgenschildering van Noord-Nederland hing het in Gerkesklooster Stroobos. Het kunstwerk waarin het verenigingsleven van het Twallingdwarp naar voren komt, is maar liefst 1000 vierkante meter groot. Kunstenaar L.J. van Tuinen is dan ook grootsk op zijn werk. Het is wel een one-of-a-kind schildering geworden en die heel autonoom is. En toch heel veel over de dorpen hier zegt. En niet neigt naar een slappe city maken, vind ik, maar echt wel conceptueel goed uitgedacht is ook. Ook de werkgroep die het hem 3 jaar lang dwaande houden had met het mooie meisje van het dorp, is blij met de uiteindelijke uitkomst. Ben uit het dorp mochten haar ideeën inzingen en wie ook bij de officiële opening. Het oorspronkelijke idee is eigenlijk ontstaan om de kinderen te betrekken bij een nieuwe dorpsvisie. Dat is het originele idee geweest. En zij zeiden, wij vinden het dorp eigenlijk wat saai en grijs. Nou, daar moesten de inwoners, de volwassenen, best wel even aan wennen, zulke harde uitspraken. Maar we zijn best industrieachtig, daar zijn we trots op als dorp. Dat levert ook aan de andere kant weer sponsorgelden voor onze verenigingen op. Dus daar moeten we ook dankbaar voor zijn. En als je dan op deze manier wat invulling kunt geven aan het grijze, aan het saaien, ja, dan is dat natuurlijk prachtig en een mooie uitstraling voor ons dorp en ook naar buiten toe. De dwarpen kwamen met een concept waar toch de schildering van de Trog in de Diek het mooist in perspectief te zien is. Al met al wie het een meesterklus van kunstenaar Van Tuinen. We hadden bijvoorbeeld ook een hele grote boot erop kunnen schilderen. Zie je hem dan niet zo goed vanaf de zijkant, dan valt dat echt een beetje weg. Dus er zitten zo ontzettend veel keuzes hierin, zowel technisch als inhoudelijk. En om dat allemaal met elkaar in balans te krijgen, dat is zo'n wirwar aan keuzes. En ik denk dat we uiteindelijk wel trots mogen zijn op dat zo goed mogelijk is uitgebalanceerd voor deze plek.